Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, die is zo baas. Daar stopt hij, daar stopt hij, daar stopt hij blij van zin. De hele wereld in de zak van Sinterklaas. Sinterklaas, Sinterklaas, de zak van Sinterklaas. Niks, nog iets moet je wel doen daar. Allemaal de schoen zetten, hè. Allemaal, dan komen wij er iets lekkers in stoppen. Bijna. Hoor de wind waait door de bomen, hier in huis zelfs waait de wind. Zou de goede Sinter komen, als het weer zo lelijk vindt. Als het weer zo lelijk vindt. Ja, hij komt in met een lachen, op zijn huisje overstaan. Hij komt, de lieve goede Sint. Mijn beste vriend, uw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij mij, wat brengt hij, wat brengt hij Rustig aan, Stefan. Nee. Rustiger varen. Doe niks. Oké. Met de vliegen klikken. Ja. Moet er maar op. Ja, ik kan niks oproepen. Nee, ik ken niks. Voor me naar de kant zitten. Ja, gaan we. Ken niks. Nee, rustig aan. Rustig. Niks doen. We gaan iets naar achter. Als jij klaar bent, dan zeg je maar, dan doe ik mijn woord. Ja, ik ben klaar. Ja. Jongens en meisjes, de cameraploeg heeft bijna letterlijk en figuurlijk de bootje mis. We zijn gelukkig door de brandweer op de bootje gebracht. En ik sta nu bij Sinterklaas en zijn zwarte pieten. Sinterklaas, welkom straks weer in IJsden. Hoe gaat u dit Sinterklaasfeest beleven? Zoals ieder jaar. Het zal altijd leuk zijn met de kinderen en we zijn ook natuurlijk blij dat jullie er zijn. En laten het op ons afkomen. Ik hoop dat er veel kinderen zijn natuurlijk. Ja, heeft u zich een voorstelling gemaakt wat u zo meteen aantreft in IJsden? Afgaande van andere jaren wel ja. Veel kinderen, lekkere leuke muziek, gezellige sfeer. Dus echt Sinterklaastijd. Hoe hebben de pieten zich voorbereid op dit mooie Sinterklaasfeest in IJsden? Oefenen! Hij brengt ons in Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe valt zijn paardje en dek op en neer. Hoe waaien de windvals al heen en alweer. En rijd dan niet stilletjes ons huisje voorbij. Nou Sinterklaas, ik heb begrepen, ze hebben ontzettend goed geoefend. En niet alleen hier, maar ook in Spanje. Heeft u daar iets van meegekregen? Ze hebben me net verteld, ja inderdaad meneer Hans, dat ze geoefend hadden op de liedjes. Maar we missen de dirigent. Ja, ik heb hem wel net nog gezien, dus ik denk dat dat wel allemaal goed komt. Meneer Hans-Piet Marie is terecht. Zover ik hem gezien heb, Piet Marie was heel druk bezig. Ja, Sinterklaas, ik heb zo stiekem vernomen dat ze weer nog een verrassing voor u aan het regelen was. Uw lekkere zwarte pruimenvla, heb ik begrepen. En daarom heeft ze de boot gemist. Ze hebben me gebeld, maar ik heb het bewust even verzwegen voor u. Gelukkig Maar alles komt goed. Gelukkig Pieter, dat heb je goed geregeld en dan ben ik blij dat ze er is. Er waren er nog twee hè? Ja. Die waren erbij. Waren die erbij? Ja, Ab en Dree die waren erbij. Ja. Ik wil zeggen, dan zijn ze weer compleet. Mag ik jullie dan allemaal straks met mijn natte voeten en de cameraman zijn natte voeten. Nou, we zaten in de brandweerboot die eigenlijk vol met water liep en wij dus allemaal natte voeten kregen. Dus ik heb ook hele koude U moet dat voeten. stoppen met... Maar ik wil jullie allemaal nogmaals, straks een hele goede Sinterklaas wensen. En ik hoop de kinderen straks die naar jullie toe komen, heel getrakteerd worden met ontzettend veel lekkere snoepgoed. Die jullie waarschijnlijk wel bij jullie hebben, dacht ik. Hè?
vol. Dan wil ik ook alle kinderen in IJzer en Margraat uiteraard een geweldig Sinterklaasfeest vieren. Met deze bonte gezelschap en natuurlijk Sinterklaas die jullie allemaal gaat bezoeken. Sinterklaas, we zijn er! We zijn er! Op het dek, beneden. Hebben jullie Sinterklaas ook al gezien? Hebben jullie Sinterklaas gezien? Hij staat hier gewoon. Dag Sinterklaas, u bent zo fijn. Dat is gezellig. Hoor wie klopt daar kinderen, hoor wie klopt daar kinderen, hoor wie tikt daar zachtjes tegen het raam. Het is een vreemdeling zeker, die verdwaald is zeker, ik zal hem gauw eens vragen naar zijn naam. Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, breng ons vanavond een bezoek. En schoon Even zwaaien. In Spanje was het lekker warm. En we zijn blij dat we hier zijn. We hebben de mensen van de camera meegebracht, tot aan de enkel in het water gezeten. In het bootje ging bijna naar beneden. verdwaald is zeker, ik zal hem gauw eens vragen naar zijn naam. Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, breng ons Zwarte Piet, dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Daar is hij dan eindelijk, het gaat gebeuren. Oh, tijdens het opnemen. Heel veel, ja, heel veel. En alles Zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje en denk op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn knecht staat te lachen en roept ons reeds toe. Wie zoet is, krijgt lekkers, wie stout is de roep. Oh, lieve Sint-Nicolaas. Dat was weer wat anders. Sinterklaas, welkom. Ontzettend veel plezier. De zon komt nu uit. U ziet waar u komt. Straalt het in ons hart. Laten we er een hele mooie dag van maken. Een mooie periode. En alvast naar uw verjaardag toe. Heel veel plezier en nog een goede gezondheid. Namens het gemeentebestuur. En alle ouders, kinderen en grootouders. Geweldig dat we deze traditie hier met Sint en al die Pieten kunnen vieren. Op deze magische en deze bijzondere plek. Geniet ervan. Net gehad op de zee, hele hoge golven, vele cadeautjes zijn. Dat is goed. Ik hoop dat ze nog aangekomen zijn. Oh, dat is een van de laatste nog. Dat ik gelukkig. Gaan we nu naar de blauwe zaal en maken we daar een gezellige kijkers. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarzen, dank u Sinterklaas.
Hey Piet, we zijn nou gelukkig met ons gezelschap aangekomen in IJzen met Sinterklaas en jullie collega's. Hoe vind je de ontvangst? Ik vond de ontvangst geweldig. Zoals altijd zijn de kinderen in IJzen heel blij dat wij komen. Ik vind dat het dit jaar een hele grote groep was. En het is altijd gewoon blij. Gewoon heel leuk om te zien hier. Ja, we hebben wel allemaal staan te verkleumen voor de kou. Ik heb zelfs snel te voeten gekregen met de cameraman. Maar voor de rest is het een geslaagd feest tot vandaag. Nee, zeker. Het was vandaag alleen wat koud op de boot. Daar hebben we wel ook nog feest kunnen vieren, gelukkig. En toen wij aankwamen, ja, toen begon het grootste feest wat je kon bedenken. Hè. Ja. Heb je je een beetje goed kunnen voorbereiden op de komende drukke dagen? Natuurlijk. We hebben alles doorgenomen, hoe we het gaan doen, hoe we het gaan aanpakken. En we willen gewoon iedereen, ieder kind hier, willen we gewoon heel goed kunnen vermaken. En dat gaat waarschijnlijk ook gebeuren. Goed, dan ga ik jullie zeker veel succes wensen. En wie weet vind ik er nog iets in mijn schoen. Ja, waarschijnlijk wel. Als je je schoen zet vanavond, dan is er misschien een kans dat er iets in te vinden is. Ik zal er wel een droge zetten, want je zijn nat nu op dit moment. Ja, dat wordt niet zo handig een natte schoen. Oké, dankjewel. Alsjeblieft.